Hey, hallo allemaal. En leuk dat je weer kijkt naar een gloednieuwe Feyenoord vlog. Ik ben met Ramonski. En we gaan naar Feyenoord tegen Heracles Almelo. Vorig seizoen was het de kampioenswedstrijd. Nu maar een gewone competitiewedstrijd. We hebben heel veel punten verspeeld weer de afgelopen weken. Dus het kampioenschap zit er helaas niet meer in. Maar toch, ondanks alles gaan we er een leuke dag van maken. Jazeker. Maar dat wel weer wat moois van. Juist, precies. Dus we gaan er weer een leuke vlog van maken. Dus ik heb er in ieder geval heel veel zin in. En we gaan wel zien wat het wordt. Ik spreek jullie allemaal. Dadelijk weer, Ramon is weer buiten beeld. Kan gebeuren. Ga nou eens gewoon in beeld. Toppie, toppie. Nou, ik spreek jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo. Zo, en we zijn weer bij de Kuip. We zijn er weer. Psychomated. En we gaan nu naar het vak toe. Even kijken. Ik wil weer aardig druk wezen, denk ik. Dat wel. Ja, ik denk dat er vooral weer zoveel mensen zijn. Kom, we gaan die kant op. Het Maasgebouw. En ja, we gaan weer richting stadion, jongens. Het is weer weg. We konden nu een keer de tram pakken, dus dat was wel lekker. Ja, dat was helemaal mooi, hè. En we gaan nu richting stadion. Ramon, wil jij nog wat zeggen? Wat denk je wat het wordt vandaag? Ik hoop minimaal maximaal hoop ik ongeveer een 3-0 of zo hooguit. Dat wou ik ook zeggen. Dat is heel toevallig. Dat wou ik ook zeggen, 3-0, ja, zeg ik. Beetje minimaal maximaal. Ja, 3-0 wordt het. Ja, nou, doe je punt. En als anders...
Dit is niet echt veel supporters in het andere hand. Nee. Ben bij nog. Ja, dat is mooi, hè. Ik vond een beetje tegen de Heracles. Ik vond een beetje weg. Ik zie wel even dat het is. Dat was goed. Thank you.
Ik ga hem niet.
had ik al dichtbij gezet. Oh ja, kan ik. Monna. Nummer 7 maken, ja. Zo, en het is afgelopen en het is geëindigd in 1-0. Het was echt slecht. Vandaar maar een korte vlog. Ik heb niet veel gefilmd. Ik had er niet veel zin in. Het was wel zo fucking slecht, zeg. Jezus. Wat was het alweer slecht. Maar ja, we hebben weer 3 punten gelukkig. En Ramon is ook blij. Ja, beter 1-0 dan niks. Dat, we zeggen. Dat sowieso. Nou, ik spreek jullie dadelijk. We gaan nou weer de tram pakken. En dan gaan we richting Spijkenisse. Dan maak ik weer wat moeks van. Ja, dus tot zo. Later, alligator. Zo, en we zijn weer thuis. Het is dus 1-0 geworden voor Feyenoord. We hebben de wedstrijd gewonnen. Je moet niet vragen hoe. Vandaar ook maar een kort verslag van deze wedstrijd. Want het was echt, het was niet om aan te zien. Nope. En ik wou jullie niet beelden laten zien met alleen maar ergernissen en slecht voetbal. Nope. Dus ik heb maar heel weinig gefilmd vandaag. Daarom dus een verkorte kleine vlog. Mm-hmm. Maar in ieder geval bedankt Ramon voor het meegaan. Ik hoop dat je ook weer blij bent met de 3 punten. We hebben in ieder geval weer de 3 punten binnengehaald. Ja, het is weer beter wat dan niks in ieder geval, zal ik zeggen. Dus vandaar. Nou, dit was de Feyenoord Heracles vlog. Ik zou zeggen, vonden jullie ondanks alles deze video leuk? Doe even dat duimpje de lucht in. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. Druk op het belletje, dan worden jullie op de hoogte gehouden als er weer een nieuwe video of livestream is. En dan kan ik alleen nog maar zeggen, de groetjes van deze kant. En ik zie jullie weer bij een nieuwe vlog of een nieuwe livestream hier op It's Ultrex. Precies. De groetjes allemaal. En jullie weten het allemaal. Skabadi, skabadoe, skabadabadoe.